basisschool Lemmerterveld, Severnouwen, die met de nieuwe speeltuin de Rouge ook het komend jaar weer ingaan met een nieuw initiatief rondom de basisschool. Nummer 13 in de kinderoptocht, Severnouwen aanbeland achter het Hermanieke. Veel Rouge naar de nieuwe speeltuin. Het heeft al te maken met een nieuwe speeltuin, dus die hebben we gekregen hebben de basisschool Lemmerterveld. En nu de komende periode moet weer ingevuld met toestellen. En dat is wat ze op een bepaald moment ook nu gaan uitbeelden. In ieder geval, ze zeggen al, de speeltuin, dat komt er. In ieder geval, Lemmerterveld is een van de grotere groepen die ieder jaar meetrekken. Zo wie de scholen in Sittard ieder jaar ruim vertegenwoordigd zijn in de Sittersche kinderoptocht. Wat zie je ook nog laten zien, dat ze natuurlijk nog ook de speeltoestellen van vroeger. En dat we nu te maken hebben met de meisjes, de knikkers en de tuutjes. Of het lopen op de trommen. Het deed er niet toe. Een van de zaken die in deze optocht duidelijk waren, dat is dat we over één ding nog niks te zeggen hebben en dat is over het weer. En het geluk wat we daarbij hebben, dat is dat we weer nog wel een paraplu hebben. Maar de angelu even langs de kant even moeten doen met een beetje, ja, het is een beetje hagel, gelukkig geen regen. Het maakt de pret niet drukken, want je ziet dat er ja, misschien wel meer luners zijn komen kijken naar de Sittersche kinderoptocht 1999. Basisschool Lemmerterveld met hun speeltoestellen, hun hoepels waar het vroeger met gespeeld wordt met de step en het springen over het touw. En natuurlijk het klumrek. Voor de lui die toekijken en die menen dat het confetti is, dat is het niet, want het is, zoals wie ver het kunnen zien, hier is het gewoon hagel. Maar dat mag natuurlijk ook de pret in een vastelavond niet drukken, want je ziet het al, hè. Dat is gaat waar we eigenlijk totaal geen grip op hebben. Maar het voordeel is dat een Sittersche vastelavond dan ook een kinderoptocht blijft trekken. En dat maakt niet veel uit bij welk weer. Want je zal zich nu toch moeten warm springen en warm zingen. En ik noem al aan dat als we nu eens even kijken, de Putstraat afkijken waar we nu zitten bij het Menke, dan zie je dat het weer inderdaad onvoorspelbaar is en eigenlijk ook nooit te voorspellen was geweest op deze zondag. Ik bedanken natuurlijk vanaf deze plaats Han van der Vaan voor de geweldige papegaai, paraplu's die we hebben gekregen, waar weer nog een klein beetje dreug onder staan. En we zullen nooit hem natuurlijk vergeten, want dit is eigenlijk het wat voor ons vanmorgen vroeg niet hij durven dromen, wat we nooit gehoopt hebben. Maar we doen het er nu met en de lui en de kant doen het er ook wel allemaal met. Vastelavond gewoon in Sittard. De sneeuwman nog verkleed. Het is of ze het heien kennen, voorspellen het weer. Het zijn verklede sneeuwman. En het is onvoorstelbaar, maar de sneeuw die ze zich schijnbaar gewünscht hebben, dan krijgen ze vandaag. Het is een geweldige grote groep in de Sittersche vastelavondskleuren rood, geel en groen.
En allemaal verkleed wie sneeuwman. Gesneden is er niet met houden kunnen nummer. Dan hebben we ze nu al op de hout liggen. En dit is echt. Rood, geel en groen. Je ziet het ook in de plakstraat waar we nu staan. Dat daar geweldig mooi versierd is. En ook allemaal in de kleuren rood, geel en groen met of zonder ballonnen. Wagenboer onder de 14 jaar schreef hij. En hij heeft zijn eerste wagenboerstuk al metgenomen. En daarna, ja, wie kent het ook eigenlijk, muziek. De band komt uit Pij. En hij heeft toch vandaag deze zondag de wijk afgelegd naar Zittert om een zittertje vast te lopen en een kinderoptocht mee te trekken. Allemaal heel mooi verkleed, want ik denk dat je het wel herkent. Want het is het wel op een dag van vandaag. Die de kinderen, ja, het meest gevraagde artikel denk ik wel wat ze willen hebben is de telepuppies. Leef nu door ook eens met zitten. Dat is natuurlijk toch altijd de vastelavondsoptocht, is altijd een wisselwerking. 3 dagen schitterende vastelavondsterren in Ophoven. En dat is eigenlijk wat deze groep uit Ophoven ook uitbeeldt. Het zijn allemaal sterren die schitteren. En ze hebben het geluk gehad dat ze zich vanmorgen nog, of eigenlijk in de voorbereiding al hebben kunnen voorzien van een stuk, een gele plastic regenjas. Om zo met toch eigenlijk gewoon schoon sterker te blijven. Dat schitter. En zelfs met dit, ja, beetje regenachtig weer zelfs nog sterker te kunnen blijven. Super sterren. Gewoon ook nog met. En daarachteraan komt de Philharmonie uit Sittard. Ik denk voor Nemes, die op dit moment kijkt, een onbekende. Gestrikt voor de optocht. En het is eigenlijk ook wel gestrikt voor de optocht. En het heet is niet alleen gestrikt, maar het is gestrikt. Veel hebben de enige oplossing voor de gemeente. En je ziet dat het ook weer te maken met afval en met geld. Maar het heeft ook te maken met de financiële problemen waar de gemeente zit. Met de kampenheid. Dat is het ijzeltje waar gewoon het geld achteruit komt. Vastelavond in hogere sferen. Dat geldt eigenlijk voor iedere vastelavond. Die we metmaken in hogere sferen. Maar nu zien we hem zelfs in de sferen van alles wat zich nog buiten de aarde kan afspelen. En dat heeft te maken met alles wat zich in het heelal zou kunnen afspelen. En een echte space lab op het zittertje met de rood en groen en gele kleuren die erbij zitten.
zijn de kleine laanmaker die van 3 dagen hield. En het is dus een kleine laanmaker die ook hier zink op revues worden komt. Door al de regen brengen weer de zon. Nou, het is weer een groep waar we binnen van moeten zeggen. Ze houden het kunnen voorspellen of ze houden het kunnen weten. Door de regen, of in dit geval bij ons vandaag, een klein beetje de hagel, brengen ze ons de zon met de sterkes en de gele kleuren die ze hebben. Het is van de basisschool de Vlieger. En je ziet het. En de Zittische Kenya optocht besteedt ook nog altijd voor een heel groot deel uit gewoon grote groepen. Omdat, ja, het is al gezegd, het thema wie de jeugd heeft, heeft de toekomst. En zo geldt het natuurlijk ook voor Kenya en natuurlijk voor een Kenya optocht. Want de Vlieger neemt zelfs met hun eigen muziek. We kent je natuurlijk wie in iedere optocht en ook in de Zittische optocht, of het een Kenya optocht of grote optocht is, gewoon mettrekken als of eenselganger of metluiper. En daarom zit je ook wel eens vaker Kenya eromheen lopen of u metlopen die of geen nummer hebben, maar die gewoon de spas en het plezier willen metmaken van zo'n optocht. De gouden kapel uit Enighoezen die voorbij trekt en die ons weer een beetje muziek brengt om toch de vuitjes weer een beetje op warm te kunnen dansen. Free baan, zeggen ze. Hier komen de prinsenjojo's aan. De prinsenjojo's. Ook het wat dit jaar weer een enorm succes is bij Kenya. De jojo's, die zijn ook weer terug. En de prinsenjojo's die mogen in de kleuren van de stad natuurlijk ook niet ontbreken. En daarom gaan ze vandaag als grote groepen met. Geloven in sprookjes. En dat is ook wat de groep u laat zien met de vee voorop. Want hoe is het Millennium busje, zeggen ze hier.
steeds muziek gebracht in de kinderoptocht. Zo wie we ze vandaag al één keer zogen, de Teletubbies. Zo zei deze groep, ja, weer zijn eigenlijk de Radiotubbies. En die trekken ook nog een keer met de radiocomputers. De Teletubbies en daarachteraan de computer. Want het is al ja bijna niet meer weg te denken uit een dag van vandaag. En of ze nu Windows hebben of een computer, wel of niet. Of dat ze nu draadloos willen bellen, ja of nee. Of dat ze nu een CD-ROM, wel of niet hebben. Want ze willen zelfs nog kunnen mailen op internet, een dag van vandaag. Bieleman Ben, Giok Ben, Klok Ben, Phil Ben, Vos Ben. En dat zit natuurlijk op onze nieuwe Vorsmorot. Ben Bartholomeus. Nee, hier toch ook weer mooi met goed gebeeld rondloop. Over tussen de lui toes moeten zeggen, tussen de confetti zoute apenneutjes. En daarom wordt er natuurlijk ook door de kinderen zo op de confetti gegrepen. Als een ex-Bieleman Vorskend waren, hebben we weer dan ook nog een kans voor gezien zich af. Ik denk het wel, in Sittard hebben ze die kans altijd. En het is ook het kapeltje van de Bieleman dat heeft dit verteld. Met mij op de bok wordt Hof is magic. Ze laten nu zien wat dat magic eigenlijk betekent. Of het nu gaat te maken heeft met toveren. Ja of nee. Maar het is een geweldige, mooie, grote, verseerde en uitgebreide groep. Het blijft maar komen. Is het magic of is het magic? Rosalie is even lekker als de kook. Rosalie is essenblijke op de voes. Rosalie om in te bieden en zijn smakelijk gezoes. Het is magic uit Lohof, maar het is inderdaad onvoorstelbaar wie voor de groep is die dit jaar meetrekt. Wij hebben ooit gezegd, bij de jeugd in de toekomst. Ik denk dat ze in Lohof de beste toekomst hebben als ik dit zie.
Sint-Jan uit Leijenbroek. Ieder jaar de bier. Niet alleen in de grote optocht, maar ook in de kinderoptocht. We zijn er groot op dat we ze hebben. Jans uit Leijenbroek naar de stad gekomen. De afstand daar best wel midveld. Maar zo zeer ook dat we vanuit de muziek van Sint-Jan uit Leijenbroek doorkennen naar hedendaagse muziek. Druk van de kinderzitting zeggen ze, de Nijdprinsen. Druk van de kinderzitting, want daar zijn ze ja geweest. De eerste kinderzitting die eigenlijk 99 een Marotte wordt georganiseerd. En de kleine kinderen kan zich de vraag stellen of het echte kleine kinderen zijn of dat ze toch niet gaat groter zijn. Ik denk ja, aan toch de goeie gezichtjes van de kinderen te zien dat ze gaat groter zijn wie kleine kinderen, maar ze zijn in ieder geval wel druk. Ze zijn druk van de kinderzitting. Royaal over tijd en royaal de optocht in. Zeggen ze, royaal regelt het allemaal. Zit hier al verzekerd voor die dag, meneer? Nee. Nee? Royaal regelt het allemaal. En de Vastelovenspool is voor 3 dagen. Alles is verzekerd. Onder de kar komen. Als ze sja hebben ze door slachten. Sja door 3 onder invloed. Huisinbraak voor als ze de sleutel verloren is. Ja. Als ze maar get gedronken hebt en verkleed bent. Is alles gedekt. Dankjewel. Geweldig goed. Ik zal aan u denken. Royaal regelt het allemaal. Dankjewel. Royaal regelt het allemaal door willen we Pinot met afsluiten, want het blijft doorgaan. We kijken nu eens even met ook de Plakstraat weer in. Achter deze fijne wagen aan, waar we echt dan even het merk maar niet van nemen. Vandaag misschien andere keren wel. Zijn we aan de paraplu's, aan de blauw met gele paraplu's, dat er toch wel de Marotte van Zittert aankomen. Hoe kan zich aanvragen? Ja, het heeft misschien niet direct te maken met kinderen. Maar vastelavond zo vastelavond het zien als ze zich maar gedragen natuurlijk wie kinderen. En dat geldt natuurlijk voor deze groep ook. Zo willen ze omschrijven als ze zijn ooit natuurlijk in de kerk kindje geweest. En ze regelen toch een ganse hoop voor onze eigen Zittertje vastelavond. En het is of er toch met gespeeld wordt. Het lijkt of het echt is. Ik vertel het dus maar even, want veer stond boete, maar het lijkt op confetti. Maar het is gewoon sneeuw. En dan moeten we toch zeggen, als we de Plakstraat inkijken, is het eigenlijk toch een mooi beeld als de prinsjes aankomen. En het lijkt of gewoon de confetti uit de lucht valt. Zo iedere prins heeft onze eigen prins Frank II nog natuurlijk een prinsengarde bij zich. En die trek voorop voordat de wagen van de prins eigenlijk ook meteen weer het einde van onze Zittertje kinderoptocht betekent. Want eigenlijk is het einde, is zo ieder jaar, de plissenwagen. Maar ja, daarvoor hebben we voor onze eigen prins, zijn hoogheid prins Frank II, met Vorst Marot Ben Bartholomeus, neven zich. Veel wensen hebben natuurlijk een zelige, geweldige, fijne vastelavond 1999 toe.